Het is louter uit gewoonte dat deze automobilist keurig rechts houdt. Hij zal hier geen mens tegenkomen. Op de dijk tussen het IJsselmeer links en zuidelijk Flevoland rechts zijn de mannen van de Rijksdienst IJsselmeerpolders de enige mensen. Zo onbetrouwbaar is de nieuwste grond van Nederland dat ze het oppervlak van hun schoenzolen moeten vergroten met trippen. De eersten die hem op deze plek zullen betreden zijn de Rijksambtenaren. Een geruststellende gedachte. De nieuwe grond, die de bodem van een binnenzee geweest is, laat niet gemakkelijk over zich lopen. Het is een verraderlijke grond, waarvan men zich nog niet kan voorstellen dat die straks, behalve landbouwmachines, ook huizen en hele fabriekscomplexen moet dragen. Er zal nog veel moeten veranderen voordat zuidelijk Flevoland een uitwijkplaats voor onze groeiende industrieën kan worden en voordat hier dorpen en steden kunnen worden gesticht die het gooi voor de dreigende overbevolking moeten bewaren. Het kleigehalte van deze grond moet nu worden bepaald. Tussen de schelpen van de zee groeien de eerste planten. En over de grond lopen diepe sporen uitgeschuurd door de sleepnetten van de vissers. Op de vaste vaarroutes werden het brede geulen. De moerasandijvie werd door de wind gezaaid. Vliegtuigen zaaiden een riet dat het onkruid moet verdringen en de rijping van de grond bevorderen. Vogels en insecten nemen het land in bezit. Biologen vangen insecten in formaline om te onderzoeken in welke volgorde zij verschijnen naarmate de begroeiing voortschrijdt en zich wijzigt. Een van de vele fascinerende mogelijkheden in dit ongerepte land.